voicemail van Anna Wolen. Spreek uw bericht in na de toon of stuur een sms-bericht. Wil ze vanavond met me chansen? Of wil ze alleen een beetje dansen? Er zegt ik zien, ben ik ganz verkocht. Gooi die hij nu maar in de loop. De loop! Handjes in de loop! Dit nummer is niet bereikbaar. Waarom bist du onbereikbaar? Waarom bist du toch zo knap? Waarom kennst du mich niet bellen? Wunder dich ganz vanaf af. Kent ze mich niet even appen? Stuur mich toch een leuk bericht. Ben ik daar nog niet de juiste? Zeg dat graag in mijn gezicht. Of wil ze vanavond met me chansen? Of wil ze alleen een beetje dansen? Er zegt ik zien, ben ik ganz verkocht. Gooi die hij nu maar in de loop. Handjes in de loop! Hups, du soms al immers armes, tussen lever gans alleen. Over niet geliefd te trouwen, niet geliefd wie een trein. Koos ik zich maar al eens kussen, dan zou je al tevreden zijn. Zo is het toch al eerst te hebben, dat ik hier dan weer verscheen. Of wil ze vanavond met me chansen? Of wil ze alleen een beetje dansen? Er zegt ik zien, ben ik ganz verkocht. Du gooi die hij nu maar in de loop. Er zegt ik zien, ben ik ganz verkocht. Du gooi die hij nu maar in de loop.